Kun je vertellen waarom je DJ Contest georganiseerd hebt in Oostburg? Ja, in de eerste instantie is het eigenlijk, het Eenhoornfeest was eigenlijk alleen bedoeld voor cultuur, om cultuur te promoten in Oostburg. En ik zat bij dat overleg en er werd veel nadruk gelegd op cultuur voor mensen, voor volwassenen en voor echte kinderen. Maar er was eigenlijk weinig voor jongeren. Dus toen heb ik gezegd, samen met in overleg met nog wat andere mensen, is het misschien niet leuk om een DJ-contest te organiseren, daar waar jongeren de kans krijgen om hun talent op het gebied van draaien te laten zien. Dus daarom hebben we ervoor gekozen om een DJ-contest te organiseren. Wat voor leeftijd mag je meedoen? Ja, we hebben gezegd tot 17. Wat we nu zien, we hebben nou, de aanmelding die we nu hebben is variërend van 17 tot net 18. Dus daar valt het een beetje tussen. Het was met die insteek omdat vaak jongeren van 18 plus toch al wel de kans hebben om in cafés te draaien of in discotheken of waar dan ook. En we wilden nou eigenlijk ook de jongere jeugd een podium geven waarop ze konden laten zien wat ze waard zijn. En dat ze daar ook nog iets uit kunnen halen. Wat kunnen ze ermee halen? Ja, we hebben even rondgebeld en uiteindelijk zijn we in contact gekomen met Vincent Corijn, Visiefonds. En hij is bereid om op de volgende masterparty in de Groese Duintjes de winnaar van deze DJ-contest te laten draaien. Dus ik denk dat dat zeker voor de toekomst, voor die gasten die nou meedoen, echt een super toffe kans is. Ik ben Flip van Wijk. Ik heb meegedaan aan de DJ-contest hier in Oostburg, Eenhoorn Festival. Ik maak zelf al 3 jaar elektronische muziek en ik ben sinds een halfjaartje geleden begonnen met draaien. Dus ja, het was gewoon eens even om te kijken hoe de ervaring was om DJ te zijn. Ja, vandaag heb je dus gedraaid bij DJ Contest in Oostburg. Wat was het dan je verwachtingen? Eigenlijk niet echt, want het systeem waar ik op draaide kende ik niet echt. Dus het liep een beetje mis met overmixen en zo. Maar voor de rest ging het op zich wel. En wat vond je van andere DJ's? Ja, ik vond ze wel echt wel goed, zeg maar. Wat ik wel jammer vond was dat ze gewoon echt muziek draaien die elke dag hoort op de radio. En dat maakt, vind ik persoonlijk zelf, maakt dat je geen echte DJ. Je moet gewoon eigen stijl ontwikkelen en zulke dingen. Ik ben Niels Vermouw, ex-DJ van The Joy, vast geweest. Nu heb ik mijn eigen bedrijf, Jouw Events. Daarmee verzorg ik geluid en licht, drive-in shows, ik regel evenementen. Ik heb eigen evenementen. En ik regel DJ's. En ik ben er ook voor de jonge talenten te stimuleren. Dus naast deze contest studeren heb ik ook nog een eigen contest online staan. Waarmee we de iets oudere doelgroep, zoals van iets oudere doelgroep dan hier, proberen te stimuleren in deze regio. Nou, ik ben Vincent Corijn van Visie Events. Ik zit ook in de feestenbranche. Ik organiseer zelf feesten en ik word veel gevraagd voor bruiloften, verjaardagen, noem het maar op. En ik organiseer ook de masterparty. En de winnaar van vanavond die draait volgende maand een uurtje op de masterparty. En we zijn erg blij met het initiatief vanuit Oostburg dat er een DJ-contest geweest is. Want nieuw talent in de DJ-branche in de Zeeuws-Vlaamse regio is gewoon essentieel. Jullie zijn juryleden bij DJ Contest in Oostburg. Waar letten jullie op als jury? Nou, we hebben gelet op muziekkeuze, op de overgangen en of ze opbouwend hebben gedraaid. En hoe hun houding was naar het publiek toe. Boys, mag ik jullie complimenteren met jullie deelname, met jullie lef om hier te staan. Voor jullie alle drie was het feit wat telde, is dat er apparatuur staat waar je nog nooit mee gedraaid hebt. Op voorhand ook niet de kans gekregen om daar eens even een kwartiertje mee te spelen.
Jullie draaien thuis alle drie met iets anders. Dus op basis daarvan, daar had je alle drie last van. Voor ons was het ontzettend lastig om dan daaruit een keuze te maken. De keuze die hebben we wel gemaakt, die gaat Niels zo meteen vertellen. Ik ga nog even een kleine tip meegeven. Blijf draaien, blijf proberen. Vooral thuis, probeer ook op feestjes terecht te komen waar je mag draaien. Dat je ook ziet wat of je muziek doet met je publiek. En nog een laatste tip. Alles wat je draait, zeker op feestjes, neem het op en luister het terug. Maar dat is de beste les alleen maar voor jezelf. Dan hoor je echt heel goed van hé, daar start ik een plaat te vroeg of daar start ik het te laat. Dus dat is tip voor thuis.